Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Links van mij, voor u, rechts in beeld, zeg maar. Danny Oerlemans. En daarnaast... Ja, dat Erik Stevens. Erik Stevens. En wie kent Erik Stevens niet? En wie kent Danny Oerlemans niet? Na vanavond iedereen. Ja, handtekeningen doen verleden aan. Nee. Mannen, welkom. En, Dankjewel. Dank je. wat had u met de Schaasbergse vastelovensverein? Wie zit er de Eierholt? Ja, allebei oud-prins ondertussen. Ja. Toen was 2014 op mijn hoofd. 2013, 2014. Ja, en ik zelf stadsprins 2015, 2016. En vervolgens zijn we allebei bij de Schaasbergse vastelovensverein gebleven als lid, als raadslid. En achter de schermen, proberen we een steentje bij te dragen. Kijk, en dat is belangrijk. En dat zou niet gaan, maar die lui zijn zo belangrijk. Die achter de schermen een hoop werk verzetten. Wat ze net zien, maar het wel doen. He? Zeker waar, zeker waar. Ja. Wij kwamen op het idee om een buitenavond te organiseren. Eigenlijk, ja, vertel wie het begonnen is. Ja. Wij kunnen het beste vertellen, doe dat niet. Ja, ik denk het wel. Allee, dan vertel. Want ik ben zelf met het idee gekomen om een buitenavond te organiseren. Ja. En dat hebben we voor gedaan in de periode wie corona was. Ja. En toen mocht niks tijdens die coronaperiode. Mm-hmm. En op een gegeven moment mocht de hongerlu in een zaal, 1,5 meter afstand alle van nee. En we hebben geprobeerd om op die manier een buitenavond te organiseren. Mm-hmm. En ja, daar kwamen hongerlu, wat moog. En dat was een super gezellige avond. Welk jaar was dat precies? 4 jaar geleden, 2020. Ja, 2020 was dat. Ja. Dus wie samen de eerste keer... Wie voor de eerste keer vrijgelaten werden in de coronaperiode, toen dan voor meteen de buitenavond georganiseerd. Mm. Ja. Dus toch nog het grootste na de coronaperiode. Hè? Ja. Ja. Ja, daarna, ja, laten we eerlijk zijn, daarna is alleen maar veel goots gekomen. Gelukkig, want de lui, en ook afgelopen jaar, fantastische carnaval, de merk je gewoon dat de lui toch die periode nimmer vergeten gaan en dat ze vol of wel willen gaan. Maar dat is het, hè. En als je kijkt, als in Limburg de traditie, de cultuur van de vastelavond hoog was, iedereen viert het op zijn manier. Of het nou boeten is op straat, plein carnaval, evenementen, optochten, heel belangrijk. Maar uiteraard ook in de kroegen, in de feesttenten, in de zalen, noem het maar op. En elke keer denk ik, als vereniging of als organisatie van een evenement ben je natuurlijk bezig met het programma. En eens kijken welke artiesten gewoon ik toch neerzetten. Wie kan ik de lui binnenhalen en wie kan ik ze entertainen. Ja. En dan, ja, denk ik, mooi bruggetje. Niet ten nadele van wij ook het organiseert, maar zeker voor de buitenredner denk ik dat het heel bepalend is op een programma waar ze steeds wie het publiek reageert. Mm-hmm. En overal waar een buitenredner is en die komt de zaal in, die wil proeven, die wil veulen van wie reageren de lui, wie lachen ze op mijn grappen. Ja. Maar dan moet je ook realiseren, die buurt, die is groot. Want alle buitenredners doen zich te muiten. Mm-hmm. Ja, die stemmen die buurt af, die maken woorden krachtig, zinnen in elkaar. Maar het is echt afhankelijk van wie reageert zo'n publiek op dat moment. Ja. En juist veer hebben we daar als vereniging zich het gehad van laten we die buitenredner ook echt het podium geven waar ze ook gericht voor die lui komen. Precies. Want dat is, ja, ik denk voor een buitenredner echt wel een summum. En zeker in zo'n line-up, als ze daar gewoon als collega's onder elkaar voor een zaal kunnen spelen, die ook gericht voor dich komen loesteren. Ja. Ja, ik heb verschillende buitenredners echt al helemaal op een herzicht, bijvoorbeeld direct in de eerste 10 minuten van finaal zie afgaan, omdat ze de lui net het respect hebben om de man of die vrouw die buiten laten doen. Helemaal waar. En wanneer ze dat bedenkt, ik bedoel, hoeveel maar naar de documentaires te kijken van de Fernhaus en weet ik maar wie veel mond dat door in gaat zitten. Het is niet maar gek wat die mannen zo maar uit de jas schudden. Bij het monden aan gewerkt aan zo'n buurt. Ja, en dan uit de mouw schudden. Ze reageren uiteraard door ervaring heel vaak op een zaal en hebben in de gaten welke grap deed het wel, welke deed het niet of minder goed. Maar ik denk vooral op zo'n avond, was hun gericht. Het gaat om de buitenredner. En de lui loesteren ook gewoon hun. Ja, dan ontstaan gewoon hele magische dingen. Die hun ook niet als buitenredner van tevoren hadden bedacht. Waar gaat het plaatsvinden en leg even uit waarom, door en op welke datum? Op de 16e maart, zaterdag 16 maart, zaal is open om 7 uur. Dat is al snel, Ja, uiteraard. Ja, maar dan vroeg ze zich af, welke zaal?
dit jaar gaat het plaatsvinden in de Brandpoort. Waarom in de Brandpoort? Denk een hele hoop jullie zal het wel weten. Het Streperkruis. Daar is het veel in het nieuws geweest over de uitbaters. Nou, gelukkig voor het dorp en gelukkig voor Landgraaf en hopelijk ook verder boeten. Zijn er ook nieuwe uitbaters die er met verder gaan. Ja, gelukkig. Alleen in die tijd van het organiseren wordt dat een groot vraagteken van wat gaat er gebeuren. Ja. Dus is in de knopen doorgehaald en is besloten om voor deze editie in ieder geval naar de Brandpoort te gaan. Aan de Hoogstraat in Nieuwjagen. Ja. Officieel Nieuwjagen. Ja. En goed, wat voor de komende jaren gaan doen, dat laten we heel even midden. Weten we nog niet, dat hoeven we ook niet over te hebben. Nee. Maar het is in ieder geval belangrijk om te weten. Dus om 7 uur gaat die zaal open en vanaf 8 uur trapt er eerst af. Weet u hoeveel maanden er doorrekenen? Stouwen? 400? Nee, maximaal 250. Zo lig in de buurt. 250, ja, 250. Dus, want er luzen die het noemen huren en zien. Dadelijk er meer informatie, wie er aan kaarten kan komen en noem maar op. Wilt u al vertrekken, Erik? Of zes van, ik blijf nog even heen? Ik volg het niet, man. Nou. Even dingen door van de dingen gebruik te maken, wat ik net zei. De businessvereniging geeft altijd programma's maken. En de Sjaasbergse Wasseloonsverein probeert zich ook altijd een unieke eigenschap doorin te meten. En dat is? Vooral ook door dit soort dingen. Het gebeurt echt qua organisatie door onze vereniging zelf. Dadelijk werd de bar bemand, de voorraad die de bar moet hebben, die wordt allemaal dadelijk zelf geregeld. Ja. Kaarten werden zelf georganiseerd, gedrukt met lui uit de vereniging. De zaal werd ingericht dadelijk. De artiesten werden ontvangen. Ik denk dat dat heel belangrijk is om dat ook even te benoemen. Dit is een activiteit van Dor Sjaasbergse Wasseloonsverein met Egelu. Maar Erik, dat is juist wat ik zei. Die Egelu en die vrijwilligers, maar zo, die zijn zo ontiegelijk belangrijk. Want de spaars gewoon kosten. Want mensen dit door een uitbater moest laten doen, er moet personeel laten komen en bla bla bla, niks tegen de uitbater. Maar jongens, wanneer u dat doet, dan vindt de uitbater al lang fijn. Uiteraard. Nee, iedereen moet het op zijn manier doen. En er zijn ontzettend vroeg ook, denk ik ook dat ik dan namens alle verenigingen spreek, dat we zo'n locaties hebben. En of het nu met uitbater is, of met een beheerder, of met een stichting, of maar dat men het doet, fijn dat we dat zo kunnen doen. Ja. En dan nemen ze net een stukje kosten. En dan kijk ik toch heel even naar Den. Ik denk dat dat ook een heel belangrijk aspect is. Hè? Ja, de kosten zijn inderdaad heel duur. We moeten zaalhuur betalen aan de gemeente. Absoluut. De buurtreners die kosten een leuk centje. Ja. Dus daar zijn we ook blij dat we een hoop kaarten kunnen verkopen. En met name de sponsors wat we hebben, daar zijn we ook heel blij met. Ja. Zoals zij die kaartjes wat wij hebben. Ja, je staat van de KUBV staat erop. En Matthijs Entertainment Company. Ja, dat zijn de kaartsponsors. Er zit trouwens nog een foto op van in het ik ken, maar goed, maakt niet uit. Ja, dat is ook Prins geweest. Ja, maar wij kennen ze niet. Nou is het niet tussen, helemaal nog niet. Kom Matthijs. Ja, we zijn blij met bijvoorbeeld Café Bergendal, die sponsor ons door Frans Teunis, de afterparty. Ja, en Danny's Bloemenshop. Ja, ook een goede sponsor. Ja, natuurlijk. Erik Stevens is inmiddels naar zijn repetities. Hij zei repetities. We moeten nog 2 repetities. Ja, schema. Gouden muzikant. Nee, Erik. Wanneer u erheen bent, het begint 7 uur is de zaal open. 7 uur is de zaal open, 8 uur begint het programma. 8 uur begint het programma. En wanneer u denkt van, ik wil nog eens even het buurtreneren zie je. Dadelijk kieder te huren, wij dat allemaal zund. Of zullen we dat nu al meteen doen? Je kan ook, is misschien leuk voor de luisteraar. Want dan denkt van, dat ken ik toch hen. Dan wil ik ook weten waar dat kunt. Ja, dat kunnen we doen. Ja. Dit jaar hebben we 3 Brabanders en 2 Limburgers. De Brabanders, dat zijn Boy Jansen, Erik Mulders, Rob Schepers. En hebben we Rob Schepers? Rob Schepers, ja. De Rob Schepers? Ja. Mijn god, jongens, dat is van 538, hè? Ja, zeker. Ja. Dat deed De Week met Rob Schepers. Ja. En dan hebben we nog Gilbert Petit. Gilbert, wie? Petit. Ja, oui. Ja, is dan, oui. Gilbert Petit. En dan hebben we nog Huub Stas, hebben we nog. De laatste keer in de buurt. Ja, dat is ook geweldig. Maar kunt hij de laatste keer in de buurt? De laatste keer, ja. Is dit jaar de laatste keer. Oké.
Ja, de Huub, we kennen hem allemaal als een chirurg en als er wandelaar en uiteindelijk tegen naar Tirol en uiteindelijk in Turkije belandt. Hè? Ja, 1 keer tussendoor. Ja, dat mag ze natuurlijk niet missen. Nee, daar moeten we voor hebben, hè? Dat mag ze absoluut niet missen, want dat huurt er echt met op, hè. Hij wil proberen om jong talent te begeleiden. Omdat dat butenredner vakmanschap mag niet kapot gaan. Dat is gewoon een stukje cultuur. Dat moet blijven. Danny, even over wat de Schaasbergse Wasselovensverein allemaal deed. Er zijn werkgroepen, zeg maar. Hè? Ja. En we hadden het in het vuurgesprek even erover gehad. Erik, die houdt zich meer bezig met... Het randgebeuren. Het randgebeuren. En Doe bijvoorbeeld houdt zich bezig met... Alle buitenseizoensactiviteiten. Buitenseizoensactiviteiten. Welke zijn dat zo al? Ja, dit natuurlijk. Hè? Ja, de buitenavond uiteraard. Dat is het leukste om te doen. Ja. Dan heb ik de barbecue wat ik organiseer voor de vereniging. Ja. Voor organiseren een spellenavond. Ja, dat wordt. Maar dat is voor u intern, hè? Of... Alles intern, ja. Ja, dat is ook belangrijk, hè? Jazeker. En dan moest toch maar elk jaar maar waar gaat verzinnen, hè? Ja, klopt. En dan kunnen een hobby kijken en de spellen inhuren en dan zoeken allemaal mensen het net voorradig was. Ja, voor Donneling maar onzin. Voor de spellen zelf. Ja. Een putje toepen met 33 kaarten bijvoorbeeld in plaats van 32. 8 zingen erin of zo, jij noem maar het. Dat is misschien een idee voor een volgende keer, wat? Ja. De Schaasbergse Wasselovensverein, toch al vanaf 1968. Ja, jongens, is toch net niks, hè? Mensen toch al zo lang poolhels. Ja, er is geen einde meer. Wat net zo lang lid is wie de vereniging oud is nu. Ja, maar Jan de Jonge net, hoor dit? Ja. Ja, die wordt trouwens scheer heen geweest vandaag, maar helaas. De wordt verhinderd, dat ding van, want hij zei dan, maar jongen, ik ben niet langskomen, kom ik langs. Danny die gaat nu nog even vertellen hoe u aan kaarten kunt komen voor de Scheterbuitenavond 16 maart, zaterdag 16 maart. Nou, de kaarten kunnen op meerdere manieren gekocht worden. Ze kunnen besteld worden via svv1968.nl/tickets. Of ze kunnen gekocht worden bij Dennis Bloemen en Cadeaushop. Dat ligt naast de Brandpoort in Nieuwenhagen. En bij de leden van de Schaasbergse Wasselovensvereniging zijn ze ook te koop. Nou, dus kunt u een van de leden neem contact op en bestel. Ja, en duw dan meteen een kaartje bij de Brandpoort binnen en dan zeg je van ik wil op tafel nummer 1 zitten als je bij Danny daar die kaarten gaat halen. Bij Dennis Bloemenshop. Dan zeg je en ik wil tafel nummer 1. Dan zit ze direct met de push. Hing eraan, want de nummering gaat van hoog naar laag. Jongens, toi met de Schaasbergse Wasselovensverein. Of wil ze nog gaan toevoegen, Danny? Nee, we hebben alles gezegd, dus dank je wel. Alles is gezegd. Dank aan Dieg en aan Erik en natuurlijk de mannen van... en ook de vrouwen natuurlijk. Hè. Het hele bestuur en vrijwilligers en alles wat er aanhangt. Een geweldige buitenavond gewünscht op zaterdag 16 maart... in de Brandpoort, hij in ons eigen land gaf. En noem ze nog eens even, als ze nog bij de hangt, die butenredner. Noem ze nog eens even, Rob Schepers in ieder geval. Ja, dat vind ik echt een knijter op Brabants gebied in ieder geval. Door Gilbert Petit, hou over, hè. Ja, door Boy Jansen. Ja. Door Erik Mulders, Rob Schepers, Huub Stassen en Gilbert Petit. En als afsluiter de afterparty... gesponsord door Café Bergendal, door Frans Teunis. Door Frans Teunis. En die zingt dan natuurlijk voor u... Ga er niet naar huis. En dan blijkt er nog lekker gaat hangen door in de Brandpoort. En Huub Stassen. Ja. Geweldig. De laatste keer dat ze hem kan zien, hè? Ja. Laat voor het ophouden. Wel de Huub Stassen nog 1 keer wil zien vlammen. Kom dan allemaal naar de Scheterbuitenavond. 16 maart aanstaande in de Brandpoort in Nieuwenhagen. Hier staan Danny en Erik. Adieu. Adieu. Adieu.